ta ere van het 100-jarig bestaan iepene Sonak Burgum de dwarden van familie, boerlui en andere belangstellenden. Zo'n 1000 mensen kwamen naar de fabriek om even om het hoekje te zien. Nou, de bezoekers kunnen eigenlijk van begin tot eind uw proces kennen ze zien, hè? Van hoe het groenstoffen je binnenkomen, hoe het verwerken wordt en wat uiteindelijk onze eindproducten binnen die je weer het hier verlitten. Hier staan we bij onze bloedveren hierlijn. En we staan achter bij de luchtwasser, waar de lucht vanuit de fabriek, ruimtelucht, aanzogen wordt. Die wordt in die wasser wordt er wasken en bevochtigen. Vervolgens gaat de lucht terug naar het biofilter. Dat is een bak met wortelhout waar heel veel bacteriën de lucht zuiveren. En vervolgens gaat de lucht dan een keer naar de squash die op 60 meter hoog gaat er de atmosfeer in. Dit zorgt voor minder stank. Op dit moment ongeveer 90% van de geur wordt hiermee voortellen. En oer die geur om de fabriek heen wordt geregeld discussiëren. Maar deze iependij hopen Dijkstra beziekers beter begrijpen te litten wat die geur nou krijgt wij komt. En je trouwens recente litten van wat wij doen. Ik kan mensen waarschijnlijk beter in de context plaatsen van hey jongens, het is net alleen de associatie met geur, maar het is eigenlijk een zin van hey, wat wij al doen, hoe circulair dat wij binnen. Wij zijn natuurlijk verweven met de omjouwing. Ik toch is al lange historie en geschiedenis die we hebben. Dus dit is heel erg belangrijk. Nou, wij eens maar. Dan zijn we krijgen ook de kans om hier eens even te zien wat hier eigenlijk gebeurt. De fabriek vind ik altijd wel leuk om te zien. Wat oors en je rijdt wel eens del. Dan denk je wat stonkt het hier, maar ook kun je eens even zien waarom het zo stonkt misschien. Hier wordt piekenbloed wordt hier verwerken tot piekenbloedmol, fjern tot fjernmol en hier tot hiermol. Het wordt gebruikt in meststoffen, visvoer en petvoer, hoen- en kattenvoer. Op het grote terrein van Sonak wie een soort te leren en belibben. Nou, zien wat ze doen. Ik ga het is net meer kadavers zoals vroeger, dus zien wat ze er van mij zien. Ik ben heel nieuwsgierig. Onze afvalwater, het water wat wij uit de groenstoffen verdampt hadden, hier naar onze waterzuivering daar, dat hebben we nu. En dan wordt het met bacteriën, die breken de vervuiling af. En vervolgens scheiden we het slip van het skinnen water en het skinnen water. Dat gaat naar het Prinses Margriet kanaal. Ik heb hier een schooltje gewerkt. Ik ben er nu 21 jaar uit. En ik heb me nog net een dag verveeld naar dit. En doe ik je werk dat ik net. Toen kun je de fabriek in. Als het hem vergelijkt is bij 21 jaar, dan is het net waarom. Ik zou zeggen op naar de volgende 100.